Goeie, welkom bij de wedstrijd van de week. Deze keer een volleybalduel tussen de ploeg uit Oud-Marsum, Setup 64, en de ploeg uit Friesland, VC Snits. Het is de allereerste competitieronde in de eredivisie. En het is vanzelfs nieuwsgierig om te zien hoe of de vrouwen van Snits ervoor staan. Trotte nieuwe gezichten in de selectie. Nieuwe trainer van de groep, Paul Oosterhof. En dus zal het een seizoen worden van opbouwen, opleiden, zien waar we binnen. De eerste 2 punten binnen voor Setup 64. Daphne Gieseling bij de opslag. En daar dan het eerste puntje van VC Snits. 2-1. En de opslag die gaat naar Lise Braaksma. Een van die vrouwen die het verleden jaar al actief hier in Snits. De langste van stel met haar 1,90 meter. En altijd gevaarlijk bij het net. Ja, blok weer de bal, maar de bal vliegt boeten de lijn. En dus rent Setup 64 uit naar 3-1. De opslag is voor Kirsten Oude-Luttekhuis. Aan de kant van Setup. Ja, dat is een pittige opslag. Die bal die rekt het plafond en dus gaat het punt bij Setup Santje Tretje. Ja, weer een sterke opslag hier en weer direct een punt daaruit scoren. Dat is een wapen. Kirsten Oude-Luttekhuis, die let even zien wat service druk is. 2 hele sterke punten achter elkaar. En daar is het derde punt. Ja, je moet Snits echt wat op bedenken. Dit gaat te hutsa. En die achterstand van 2 punten is intussen alweer 6. En het wordt zo'n 20-13. Dat is Kirsten Oude-Luttekhuis haast in haar eentje. Die het God groeien liet naar op en nij zo'n punten verschil. Nou dan, misschien de kans. Dat gaat al je moeizaam bij die Snits. En dat levert weer gevaar op. En de inkopper daar. 21-13. Nee, na die time-out is het roer helemaal omgang. En is het in 1. Jongen, wat een geweld. Zo'n punten op Riegen van Kirsten Oude-Luttekhuis. Carmen Oude-Luttekhuis nog on serve. Met de verwarring met Kirsten. Maar ook deze Oude-Luttekhuis die had een stevige serving vingers. De bal is nog altijd in het spel. En daar dan het punt. Ja, even lekker. Lise Braaksma zorgt het voor 24-16. En de bestuurder Arlene van der Meer van de Eerveld voor nummer 8. Arlene van der Meer, mijn nummer 3, komt waarom in de ploeg en vervangt Brit Schreurs. Opslag Nienke Tromp. Janneke Popma. Daar gaat weer een bal in het plafond en dat betekent
Dat setup 64, de eerste set op haar naam schreeuwt. 24-16. Ja, het wie even spannend, want Snitsers kwamen van zo'n punten achterstaan. Waarom? Dat 12 verschil. De time-out die toen volgde van setup, dat weer een verwoestende. Want die ene service van Kirsten Oude-Ludwighuis waren van zo'n punten op Riggen. Ja, dat is eigenlijk de genadeklap in deze eerste set. Die dus eindigt in 24-16 in het voordeel van setup 64. Ja, een vervelend balsje. Het ziet een rare dwarrel in. En dat betekent dat er kansen liggen nou. En die werden volledig benut door Lise Braaksma. Voor het eerst een gotje van 2. 16, 18. Toch dit mooie spul. Toch in midden. Nienke Tromp op een ei. Ja, weer een strakken en weer keurig aanmaken. Zo, dit is servicedruk. En weer is het Lise Braaksma die heel attent erkleersteert voor het net. En het kreeg aanmaken. Nienke Tromp. Die zorgt voor de servicedruk. En Lise Braaksma die maakt het al bij het net. Nog 2 puntjes is Snits verwijderen van de eerste setwinst in dit splinternieuwe seizoen in de Eredivisie. Arlene van der Meer zelf onder de opslag. Wacht het even op het teken van de scheidsrechter. Dat komt nou. En daar een technische fout van de kant van setup. En dan is het in een setpoint. Jongetje 24. Arlene van der Meer. Weer mij een lastige bal blijkbaar. De bal, dat is dan spittig. Janneke Pop, maar hier die bal vol. Alleen die stuit het zo heen omheen dat hij het plafond rekkert. En dan gaat het punt automatisch naar de andere kant. 20-24, nog altijd 4 setpoints voor Snits. Merle Baasdam. En die jouwt het setpoint cadeau. 20-25 schreeuwen voor de tweede set. En dat betekent dat deze wedstrijd weer helemaal hierbij leidt. De tussenstand in Oud-Marsum tussen Setup 64 en VC Snits is 1-1. We gaan naar de derde prijs. Dus een... De smash van Jasper, maar die wordt pareerd. En dan wordt die bal zomaar in het netslijn. En is weer de voorsprong voor Snits. Jongetje 20. Snits brengt haarzelf zo nu en dan toch wat in de problemen. Toch, ja, de verwerking van bepaalde ballen, de passes die dan krijgt net goed genoeg binnen. En als die druk over het net een beetje aanneemt, dan krijgen ze links en rechts. Waarom? Maar het kan nog altijd. Al is Kirsten Oude-Ludwighuis natuurlijk een groot wapen. Knappe redding van Janneke Popma. En nou dan. Roos van Wijnen. Die serve kan toch weer verwerken worden. Nog een keer. Roos van Wijnen. En die bal is net omrekken. En dat betekent setpoint voor Setup 64. 24-20. Dan is het toch wel beslissend. En die bal wordt weer in jong en weer een service ace. 24-20. Exact dezelfde cijfers als in de tweede set. Alleen nog nou andersom. Het zit nou een 2-1 voorsprong voor de ploeg uit Oud-Marsum in eigen hal.
tegen 1 in voordeel. van Zij had nog de 1 set nodig en voor Snits is er werk onderwikkeld. Er zijn al 3 matchpoints voor het spelen, maar ja, er staat nog zo'n volle. En een correct blok en dan is het 24-14. Dat bent toch al 4 punten op Riegen. En dan lijkt het in elk geval al een beetje anders op het scoreformulier. Maar zit er misschien nog meer in? Oeh, en dan met deze bal, dat is wel heel sneu. Vanwege een technische fout. Jong on setup en dat betekent matchpoint voor Zilveren 24-14. De allereerste wedstrijd onder leiding van de nieuwe coach Paul Oosterhof in Oud-Marsum. De wedstrijd zit setup 64, wordt verlengd met 3-1. 24-16 bij de eerste set. 20-24 de tweede. Heel knap spelen van de Snitsers. 24-20 wie ik staan in de tweede set, maar dan voor setup. En de vierde set, die wordt roem in het voordeel besluiten. Terug setup met 24-14. En dat betekent dat deze ploeg de nieuwe route, met de nieuwe trainer, met de nieuwe selectie, uiteenzet met een nederlaag in Oud-Marsum. Ik denk, als je de hele wedstrijd erbij pakt, dat het een verdiende nederlaag weer. Ik denk echt dat er toch wel wat meer in zit. Hier benamen in de tweede set. Toen Snits tot en met punt 20 heel tijd aan de goede kant van de score ziet. Maar er weer een paar verhaalje bij setup die er echt boven hun stutsen. Ik neem even Kirsten Oude Leuk te huis. Die maken soms zo'n 8 punten in haar servicebeurt op Riegen. En daar hier de Snitsers geen antwoord op. En dat betekent dat ze genoegen moeten nemen met het begin van dit seizoen met een nederlaag. Maar zou ik wel zien dat er wel degelijk mooi spul in zit. Dat ze knakken kennen, dat ze voorkomen kennen. Dat je wel muziek in zit. Die muziek die moet er dan nog even uitkomen. Zij zullen de komende weken volle vaker in actie komen en stapjes zetten willen naar die top 6. Maar het begin van het seizoen is een proefbaan voor setup 64. Die winnen in Oud-Marsum met 3-1 van VC Snits.